Extra Journaal wordt u aangeboden door Banco di Caribe, die met trots haar gloednieuwe mobiele bankapp presenteert. Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat er 2 jonge Curaçaoënaars zijn gepakt met 230 kilo drugs. Dat gebeurde gisterochtend. Toen heeft de kustwacht een vissersboot onderschept ter hoogte van Klein Curaçao. Op de boot zaten 2 jonge mannen van 20 en 22 jaar, allebei geboren op Curaçao. Tijdens het onderzoek werd in totaal 230 kilo cocaïne aangetroffen die verborgen zat in de boot. Daarna zijn er huiszoekingen gehouden in Oost-Jongbloed en Sint-Joris. Hierbij zijn goederen aangetroffen en in beslag genomen die van belang zijn voor het onderzoek. De 2 zijn overgedragen aan het personeel van de afdeling georganiseerde criminaliteit. Ludmilla l'Harmonie Cecilia treedt terug als leider van de PMP. Dat heeft de partij gisteren bekendgemaakt. Ze heeft de afgelopen 7 jaar de partij geleid. Daarvan was ze ook 3,5 jaar minister van SOAW. Eerder vervulde ze die taak voor Pueblo Soberano. Maar voor de PMP was ze ook minister. Ze zit nu in de Staten. Daar blijft ze ook zitten. Maar ze heeft in ieder geval laten weten dat ze niet terugkeert als partijleider. En de PMP gaat nu een nieuwe partijleider kiezen. Volgens de statuten wordt een leider gekozen voor een periode van 4 jaar. Met de mogelijkheid tot een verlenging van nogmaals 4 jaar. Komende dagen warmer dan normaal. Dat schrijft de Extra, want volgens informatie van de meteorologische dienst heerst er vanaf zaterdag tot en met dinsdag extreme hitte op Curaçao. De temperatuur zal oplopen tot rond de 34 graden, dat hoger is dan in de afgelopen dagen werd ervaren. En toen was het al warm. De hittegolf is te wijten aan een tropische storm in de Caribische regio die alle bewolking en wind heeft meegenomen, waardoor er een intense hitte achterblijft. Er zijn momenteel 2 storingen op de Atlantische Oceaan en naast de hitte kan er ook onweer worden verwacht. Vandaag is op veel plaatsen op Curaçao onweer gehoord, zonder dat daar regen bij viel. Toeristen op Bonaire spoorloos. Het Korps Politie Caribisch Nederland heeft laten weten dat ze op zoek zijn naar een 47-jarige Amerikaanse toeriste met de naam Jessica Collins. De vrouw verliet woensdag het cruiseschip Carnival Horizon op Bonaire en is sindsdien spoorloos. Er is volgens de politie geen contact geweest tussen de vrouw en haar familie en het is onbekend waar ze verblijft. Verder worden er weinig details over de omstandigheden gegeven, maar mensen die haar bijvoorbeeld op Bonaire hebben gezien kunnen bellen naar alarmnummer 911, de anonieme tiplijn 9310 of het algemene nummer 715 8000. Vraag naar stroom neemt fors toe. Dat zei minister-president Gilmar Pik-Pisas, die gisteren in het parlement een vragenuurtje had en onder meer sprak over Aqualectra. Na de laatste blackout, die Curaçao enkele weken geleden meemaakte, heeft Aqualectra zelf een analyse uitgevoerd om te achterhalen wat de oorzaak was. Volgens Pisas bedroeg de elektriciteitsvraag op het moment van de storing 120 MW, terwijl de beschikbare capaciteit 140 was. Er was nog voldoende capaciteit, maar het is wel duidelijk dat er nog steeds heel veel vraag is. En dat we moeten zorgen dat er voldoende elektriciteit is, aldus Pik-Pisas. Man opgepakt na veroorzaken ongeluk op rotonde. Dat gebeurde gisteravond laat. Toen reed een man in de verkeerde richting op de rotonde van Janwee. Hij raakte daar natuurlijk in de problemen, knalde tegen een andere auto op. En toen de politie kwam is de man gearresteerd omdat hij het rijgedrag vertoonde dat niet mag. Vandaag gaat de 13e editie van Curaçao Clean Up van start. En dat is om 7 uur begonnen met schoonmaakacties op verschillende plekken. Het vindt vandaag en morgen zaterdag plaats. Er zullen meer dan 2000 vrijwilligers van Bandariba tot Bandabao aan deelnemen. Van 7 uur 's ochtends tot 11 uur. Verzoek aan automobilisten: verlaag uw snelheid in de gebieden waar schoonmaakwerkzaamheden plaatsvinden. En een herinnering voor de vrijwilligers: eet goed, draag comfortabele kleding, gebruik zonnebrandcrème, draag een pet of hoed en drink water. Wij gaan even naar een break.
Banco di Caribe presenteert met trots haar gloednieuwe mobiele bankapp. Ontworpen met uw gemak in gedachten. Download de app vandaag nog in de App Store of via Google Play. Het nieuwe app-icoon is te herkennen aan de oranje kleur met het Banco di Caribe-logo in het wit. Voor meer informatie over registratie kunt u terecht op www.bancodicaribe.com of op de Facebookpagina van Banco di Caribe voor een duidelijke stap-voor-stap instructie. Klanten kunnen ook bellen naar 432 3555 voor ondersteuning of langskomen bij een van de Banco di Caribe-vestigingen. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. We beginnen op Saba, want op Saba is de Economics Masterplan begonnen. Het openbaar lichaam Saba is verheugd dit aan te kondigen. Het gaat om het Economisch Masterplan Saba. Dat wordt volledig gefinancierd door het ministerie van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties en het ministerie van Economische Zaken en Klimaat. Er wordt zowel de korte als de middellange termijn bestreken. En het bestaat uit verschillende fasen waarbij informatie wordt verzameld, maar waarbij ook een rapport zal worden gegeven en uiteindelijk implementatie van de strategieën zullen plaatsvinden. Op die manier de economie van Saba te verbeteren. Het doel is om strategieën te ontwikkelen om Saba meer zelfvoorzienend te maken en de levensstandaard van de lokale gemeenschap te verbeteren. Dan wordt er opnieuw onderzoek gedaan naar walvisachtigen, dus walvissen en dolfijnen. Dat gebeurt door de Caribbean Cetacean Society. En Cetacean staat voor walvisachtigen. Het is begonnen met de eerste fase van haar jaarlijkse walvis- en dolfijnexpeditie op de ABC-eilanden. Deze begint vanaf Curaçao en duurt 7 dagen. Gaat ook verder richting Aruba en Bonaire. Al op de eerste dag op zee hebben onderzoekers meer dan 200 dolfijnen van 2 verschillende soorten waargenomen. Slechts enkele mijlen van de kust. Het is een mooi onderzoek. Vorig jaar is collega Elmerik Tielman meegegaan en die vond het een bijzondere ervaring. Dan gaan we naar het Wintertuin Curaçao Festival. We hadden al eerder deze week daar aandacht voor. Dat begint namelijk morgen. Het is een heel bijzonder festival. Op 20 september komen mensen bij elkaar in allerlei vormen van kunst en cultuur op Curaçao te bekijken, mee te doen, te aanschouwen. Het is heel uitgebreid en een van de sprekers is Charlton Marcos. Hij is dichter en we hadden een gesprek met hem. En begonnen natuurlijk over het festival. En aan het eind van het interview had hij ook nog een mooi gedicht voor ons. Meneer Charlton Marcos, welkom. U bent een van degenen die optreedt tijdens het Wintertuin Curaçao Festival op 20 september. Nou, dat is een mooi festival, lijkt mij. Ik ben er nog niet geweest en het is ook voor u de eerste keer dat u er optreedt? Vorig jaar ben ik voor het eerst aanwezig geweest om te kijken. Toen hebben ze mij gevraagd, wil je nog ingevoegd worden in het programma? Ik zei nee. Dat doe ik niet. Ik wil een gerespecteerde aankondiging. Goed Misschien zo. een beetje arrogant, maar... En dat komt dit jaar op 20 september. Ja. Mensen kunnen naar u komen kijken. Zeker. Als een van degenen die daar optreedt. Is het hele persoonlijke poëzie dat u schrijft? Ik schrijf ook persoonlijke poëzieën, maar meestal probeer ik het een stukje van persoonlijkheid
in de poëzie te verwerken. Ja. Meestal laat ik me inspireren. Ik heb er jarenlang gewerkt in een psychiatrie, als behandelaar, als leidinggevende en dergelijke. En ik gebruikte de inspiratie van mijn cliënten in de gesprekskamer om poëzie te schrijven. Ik kan je zo vertellen, aan het begin had ik altijd een bloknoot bij me. En ik had een lijn, en dat is de reportage dat ik hoorde. En tegelijk schreef ik een gedicht van de emotie dat ik hoorde en voelde van de cliënt. Nou, jaren later ben je zo ervaren dat je hoeft niet te schrijven. Het gaat vanzelf. Ja, ik onthoud gewoon wat ze vertellen. En als ik ga rapporteren, dan schrijf ik hun verhaal poëtisch. De collega's zeggen van, waar haal je dit vandaan? Maar het was ook de cliënten vonden het mooi om terug te kijken, terug te horen van, zo was het. Zo was die dag. Zo was het moment. Door hun ook een beetje met een beetje sausje terug te geven. Mooi. Ja. Een persoon waarmee u goed contact heeft, of waar u ook mee heeft opgetreden. Hij is helaas overleden, Frank Martinez Arion. Ja. Daar heeft u ook mee gewerkt aan een bundel voor Frank Martinez Arion. Ja. Wat voor rol speelde hij in uw schrijversleven? Dusdanig zijn brutaliteit, dat spreekt me bijzonder aan. Hij was niet bang, hè? Hij was niet bang. Nee. En dat maakt, ik ben in de loop der laatste jaren, en met name, je zag mij met de stok lopen door de omstandigheden in mijn leven, ben ik ook brutaal geworden. Want ik merkte gewoon dat je op je neergekeken wordt van hé, je was altijd slanker en je was altijd fit en noem maar op. Dus je van nou ja, je bent minder geworden. Nee, ik ben niet minder geworden. Nee. Het is iets dat mij overkomen is. Maar voor de rest ben ik nog scherp hierboven. Goed zo. Dus en zonder te weten gebruik ik zijn brutaliteit steeds meer. Dat is heel mooi. Kan ik u vragen daar iets van voor te lezen? Zeker, zeker, zeker. Dat is in de bundel heb ik niet, dat was te veel dingen heb ik meegenomen uit Nederland. Het gedicht heet Quien Será. En eigenlijk kan ik een stukje introductie geven. Het komt van het liedje van Sonora Matancera van jaren 40, 50. En daarin heb ik het volgende verwerkt. Quien será? Nanta baila. Marca paso sin cautela de alma. Con firmeza et move su hipnang. For de antaño. Posición de hombre y mujer te determinar. E duelo na mesa. Es un de moer dentro su cabeça. Maneira cangreu sa drumi guarda para manipular e pressa. E tem e poder. E turcosta bom planear. Aunque a noite perde su vergüenza, la mesa balia. Passo vuurwerk lo bij Skyru. Maneira na woa de Angua. Nanta lora rondi otro con angelo inmenso, escuchando quién será y Sonora Matancera. Nanta sonha jawero, por fin, liber y junto na playa bau. Sambete nanta skerpi y slijp. Piedra nanta wordu lastra. E saia bom apertar, sapato não bom limpar, guardando o momento supremo. Ombia Hamas, Changa. Ik geloof dat u geen betere aankondiging kon maken voordat mensen moeten komen kijken 20 september. Dank u wel. Dank u wel. Wie het hele interview met Charlton Marcus wil zien, kan vanmiddag terecht op de website van Extra. Dan gaan we tot slot nog naar internationaal nieuws. Want de Venezolaanse president Nicolás Maduro heeft aangekondigd dat de nationale strijdkrachten van Venezuela naar het volk zullen worden gestuurd. En ongeveer 5000 gemeenschappen zullen bezoeken om inwoners te trainen. Zijn verklaring volgt op de inzet van de Verenigde Staten in het Caribisch gebied. Dat is volgens Maduro een bedreiging. En daarom zal er meer met het volk getraind worden en zal er meer militaire aandacht worden besteed aan het beschermen van het vaderland, aldus Maduro. We houden het voor u in de gaten. Komend weekend zijn we er niet, maar maandag weer wel. En dan hoop ik u weer te zien. Het allerbeste, tot ziens. Dag.